En zo werden we vanmorgen wakker. Allemaal sporters naast de deur. Mountainbikers. We staan hier op een verschrikkelijk mooi plekje. In België. Tegen Luxemburg aan. Een grote parkeerplaats. Met een heel mooi stromend beekje naast ons. We stonden gisteravond alleen en hebben we hem helemaal in de hoek neergezet. En aan de andere kant stond ook een camper en nog één auto. Worden we vanmorgen wakker? En wat zien we? Allemaal vroege vogels, wandelaars, mountainbikers. Er komt alweer een aan en de parkeerplaats staat vol. En als je nou kijkt hoe wij staan, ja, dan staan we toch wel een beetje asociaal. En al dat water komt weet niet waar vandaan. En waar gaat het naartoe? Hier loopt iedereen omhoog. Om te genieten van het fijne goedemorgen, van dit fijne wandelgebied met zijn mooie beekjes, wat het ook allemaal is, maar er is hier genoeg te doen voor alle sporters, wat ze ook maar beoefenen. Van die kant kwamen we aanrijden. En aan de andere kant van de parkeerplaats is een asielzoekerscentrum. Een vrij groot centrum. Daarachterin moet ook nog een camperplaats zijn, wat doodloopt met twee plekken. Maar daar zijn we dus niet naartoe gereden. Omdat we het hier goed vonden. En het staat vol. Nog een groot restaurant. Maar die was gisteravond niet open. We gaan zo weg. En dan zijn er weer heel veel plaatsen vrij.